Ik zie het al zo aan. Een hele mooie foto. Ja, zeker. Zie je hem er wel op? Nee, Nee, daarom is dit een waardeloze foto. het is toch helemaal niet een mooie foto. foto man. Het scootje van het Jereveen is mijn Sontje kampioenskippen het meest succesvolle scootje van de vloot. Harmen en Sietse Brouwer ben opgegroeid met het ziel. Dat ken ik haast net oors. Omke Tjitte won 4 keer de SKS en hij Pieter Brouwer helle in totaal 3 SKS-titels. En nu is het om Sietse en Harmen. Vissersimmer, je wil met knallen op het Friese wetter. We beginnen het voor! Bam! Maar dit is zwier zielnier. Zowel mentaal, maar Joert vooral ook lichamelijk. Maar Sietse Brouwer nog altijd soeverein op kop. Weer een klasseprestatie, weer een hele goede dag voor de Gerben van Manen. Ja, maar ze lezen wel heel iets aan de goede kant. En daar is hij, hè? Hier is de nieuwe koning van de Lens erbij, hè? Sietse Brouwer. De allereerste keer echt mooi te trainen of zo, maar Heerenveen en zo'n keer nog skippen weer een keer zitten. Dat weet ik niet echt meer, maar qua Ik wedstrijden wel. Ja, dat wel? Ja, ik wil ja. Het mooiste wie altijd na de tijd, want dan kregen we bij Ter Henne, bij het skippershuis, kregen we altijd een dikke sarbet. Daar ging het dus eigenlijk om, wist je wel? Ja. Is dat nou wel? Jawel, jawel. Ja, shit, dus we wisten het al wel. Ja. Ja. En het wedstrijd zien, dan moet je er wat aan, hè. Dat is hardskippen wat in zo'n 90. Toen mochten wij eigenlijk om de beurt mooi. Ja, want ja, je zou dwaarding in keuze te maken. Hij wist wel wat te doen, maar hij dwaarde het net. Maar nou ja, toen gingen we maar om de beurt maken. en nou ja, in de roep natuurlijk. Maar ja, dat winnen alle wedstrijden, dus dan wil ik wel graag de eerste maaien. Ja. Want dan kon ik 6 wedstrijden maaien en hij 4. Dus Maar hij had er wel 8 maaien in, want ja, hij had het te hut waaien, dan kon ik het maaien. Want ik had een keer een radervaring met Heerenveen in zijn trainingje hand. Ziet me bij het zwet en toen gingen we 6 keer haast om. En toen zie ik op een lege kant. Ja, dat wie net helemaal goed ging. Dus toen het ziet zal ook 8 jonge wedstrijden maar hield en ik maar 12 zo. Dus ja, een echte kerel, hè? Dat ik dat gewoon wat te zeggen hier. Dat is niet normaal. Nou, dit is wel een mooie foto. Prachtige foto's. Ja, zeker. Oh, wat is dit een mooie foto. Oh, ik heb nog nooit zo'n mooie foto's, jongens. Nee, dat is het. Dat is een mooie foto. Ik ben Tom Koehoorn, ik ben fotograaf. Ik fotografeer met name het scootjeshiel. Prachtige sport om te fotograferen. Zeer fotogeniek. En het is elke keer weer een feestje om erbij te werken op het wetter. Die weer bij Botsijn, wie het op de Hegemermaar. In 2015 wie het. Wie is 3 meer waar, ja. Wie maar weer er nog discussie van hebben we nog wel of net zielen. Kijk, het wetter is helemaal wit. Zo het waait het. Dan kwam ik van Drijnwetter. Dus dan slaan die golven, die hudden weer gewoon vlak. En dan waait het echt hut, hè. Dan zit volgens in de winter 8 jongen in die vlaag volgens mij. Maar dit is gewoon overleven. Dit is gewoon overleven als dit juist. Je giet toen kreeg naar je camera kocht en naar je lens. Die waren weersbestendig, want mijn vorige camera wie dat net. En dan, oh ja, dit wil de ultieme test natuurlijk. Ja, ik ging maar fotograferen en dan zie je het wel, hoor. En nou, het is goed slagen. Dus dit weer de foto. Dat is toch wel kicken, ja, dat het dan mooi in de kranten zie je, toch? En ik heb nog 2 camera's die dus allebei er weer bestendig binnen. Dat weer wel het leefmoment natuurlijk, no? Van die dag. Laat de storm maar komen, zou ik zeggen. Ik zie het al zo aan. Een hele mooie foto. Ja, zeker. Zie je hem er wel op? Nee, Nee, daarom is dit een waardeloze foto. dat is toch helemaal niet een mooie foto. foto man. Ik heb nog nooit zo'n Nee, waardeloze Tom. foto's zien. Tom, het is een fantastische, waardeloze foto.
Hola. Ik ben een vakkenist, maar ik ben altijd bezig van ja oké, hoe kunnen we het nou nog beter doen? Bijvoorbeeld het vaderwindshield, bijvoorbeeld het gijpen met het vak en zo. Ja, dat is iets waar ik van vind dat we dat absoluut nog volle beter doen kunnen. En trollewinje, ja, dat is ook nog iets wat misschien dat we nog een stapje in maatje kennen. Nou ja, je hebt in principe de leiding, zeg maar, hoe het hele spul, hoe je bemanning en ja, verantwoordelijk voor het schip. Je bent ook emotioneel verantwoordelijk, maar ja, gewoon hoe de hazen rennen is, maar daar ben je een beetje verantwoordelijk voor. En ja, dus ben je er op die manier, je krijgt er wat meer mee bezig om een lijntjes uit te zetten, zeg maar. En dingen te regelen, ja, ideeën te bepraten. Ja, het komt iets meer, het komt nog meer van jezelf uit, zeg maar. Ja, dan dat je onder een skipper zielen, zeg maar. Iedereen heeft al een taakje en Siets is toevallig dan de skipper. Nou, hartstikke best. Ja, dat is allemaal. Dat is een stukje kwaliteit. Zo er niet op, jongen. Hop, hop, hop. Dat is zo'n kick om dan met 13 jongens om het schip te varen en dat dan gewoon alles in balans is. Ziet ze hoe het amper te sturen, zeg maar. Dat je gewoon controle hebt, zeg maar. Dat je gewoon controle Over het schip. Ja. Ja, dat is echt leuk. Ja. En dat je weet waar je dwaan bent om het varen te laten. Ja, en dan is het natuurlijk de bemanning ik op elkaar inspelen, hè, want die zielt het schip natuurlijk. Als je dat niet doet door, dan bedar je ik nergens. Nee. Ziet ze het natuurlijk, is die het uithangbord. Maar hij viel zich net verheven boven de groep en dat is hartstikke mooi. En soms maakt het natuurlijk wel en dat doet het dan. Vind ik buitengewoon knap van hem hoe hij dat doet. Waar zie je de echte Scootjeshiel-fan? We don't speak Nederlands. Waar zie je de echte Scootjeshiel-fans? Nou, dat winnen wij. En waarom ben je hem dat? We hebben zelf een scootje. En volg je hem de wedstrijden? Ja, maar niet als wij Het is zo druk. vakantie hebben, dan gaan we niet overal naartoe. Ah, wat dat dan je een pak het zo nou en dan eens even mooi. Ja, zeker. Anders krijg je te veel van het goede. Wij binnen op zoek naar de echte Scootjeshiel-fan. Nou, wij zijn een aardige fan van Scootjeshiel, ja. Want wat brengt jou hier? Het ziel, ik ben wild van ziel, Scootjeshiel. Ik vind het machtig mooi. En hoe vier je die leefde voor dat ziel? Heel vier, we zijn meestal elke sneeuw wel op paard. Bij is net SK-ziel, dan ben je wel bij de IF-casters te zien. En de hobby van het fotograferen, wat dit mooi een scootje mooi op je aankomen zien en dan vers te lezen. En daar meer mooi te doen. Wij beginnen in april in Langwaard en het gaat meestal tot oktober toe. De Roekenpalenreis op Snees. En dan, dan wordt het stil. Dan mag je andere dingen uitvinden om sneeuw te doen. En daar is hij, hè? Definitief de tweede overwinning op Riege voor Sietse Brouwer en het scootje van het Jereveen. Ik wil gewoon elke wedstrijd meedoen. We zullen om het prijzen het gevoel hebben dat er wat te winnen valt. Zeg maar. Ik ook, dat je gewoon tot het laatste wedstrijd zeg maar, meedoen kunnen om de winst of om het podium of wat dan ook. Als je sportman binnen wil je winnen. Dus ja, natuurlijk dromen we ervan en willen we dat ontzettend graag. Maar dat is ook gewoon echt mooi. Dus ja, En uniek in de wereld. Ja, dat is echt uniek. Dus je moet er gewoon heen gaan. Ja, gas. Erheen. Ga erheen voor de Hollanders onder ons. Ga daarheen. Dat is Chinees, dus zo. Kom je heen. Ga erheen. Ga erheen, dat is Louters. Ga erheen. Dat is Amsterdamse. Ja. Nou ja, zo. Dus dan komen ze al hier wel.